Welkom op Lauwerswold. Dat nemen we onze ladies van Lauwerswold. Nou ja, dat zeg ik ben hier gemiddeld al 24 jaar. En ja, dat is een stille kracht van ons. We zijn alle keer tegelijk begonnen en het is gewoon een heel gezellig team. Dus en zolang je het dan leuk vindt, dan we hebben ze dan geven we ze nou terug. Ja. Dus dat is, ja, zie je dat ze komen, ze groeit. En ze willen je ook nog wel horen dus. Ja, dat ik nog. Zelfs als we wel zo oud ben, maar ze ik nog wel horen. Ja. Want het is soms ook wel sfeerwerk, denk ik. Ja, het is absoluut voor sfeerwerk, ja. Dus ja, dat is nog een keer zo. Maar daar ben je wel aan. Ja. Ja? Ja. Dus je bent wel aardig sterk? Ik ben wel aardig sterk, ja. Ja, dat gaat wel goed. En Lauwerswold, ja, het bedrijf, de omgeving, het is gewoon al geweldig hier Ja? natuurlijk. Ja, hè? Ja, mooi te wel. zeker. Dat stralen we toch echt wel uit, dacht ik. Of nee? Ja. Ja, want je bent wel een gezellig ploegje, hè? Wij zijn een heel gezellig ploegje, ja. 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 Want ik wil een beetje stiever of zo verwacht, maar dat is dan... We zijn een hartstikke leuke vrouw, man. Ja. Maar ze eerst vaker komen. Eerst zijn we van wat, maar nou dat ze 4 komen binnen. Nou, bij de laatste 6 jaar, nou is het toch wel, vinden we het toch wel leuk. En dan hebben we daar uit, een feestje. Dat is ook altijd leuk. We gaan van nummer 1. Ja, dus je bent wel wat fanatiek? Ja, ik ben zeker fanatiek. Ja, dat zou wel heel leuk zijn als we nummer 1 waren. Dus ik ben heel benieuwd. We doen al hier het beste voor. Super. Maat, toch? We dat bekend? Veertje maat, ja. Oké. Spannend, heel spannend. Ja, absoluut. Maar Het is altijd mooi op elkaar. Ja, maar als je zo'n ploeg als Jim Sjogger, dat kent al eigenlijk net meer mis. Nou, dat vind ik nog mooi dat dat is. Dat is al een prijs, toch? Ja, wie wil een prijs weg, dacht ik. Of net? Ja. En het zou een groot feest worden dan je kennen dan. Dus. Zeker. Absoluut. Ja. Ja, we Die houden van feestjes. Ik hoor. Ja, absoluut. Friese Polonaise. Ja. Goeie. Ja, goed hè. Wat ben je onder van? Even de stront van een schoralje. Het ziet stront om. Och, Dus ik denk, ik moet er maar even aan mijn stokje. hier is het. En wilt wat? Ja, ja, het is een mooi skin. Mooi. Maar dan hij hekel aan hij in de winkel staan en hij stront onder gewoon beginnen te jongen. Dat is net lekker hè. En hoe heen je dat nou? Ja, ik weet niet, dat er stront daar. Ik zou de fiets pakken en dan zie je het onder de stront. Dus ik denk, en ik zeker toevallig. Ik denk, dan moet ik het even skeren, want ik heb een hekel aan stront. Ja? Ja. Dat wel? Ik heb geen hond, maar ik had de tuin altijd onder de stront en dat vind ik zo lastig. Ja. Dus dat was Dus ben je ook wel eens aan het strontskeppen dus? ja, heel vaak. Ik had de tuin vol stront lezen altijd van Noor. Hoe kan dat dan? Ja, ik weet niet, de beelden niet zeker. Het zijn altijd dan bij mij in de tuin te schieten. De borden? Ja. Maar de honden dan. Oh. En katten. Ja, dat is wel wat lastig. Maar Daar moeten ze nou eens even wat aan doen. Ja. Wat denk je dan net van ik skep die stond op en ik neuk het door de schutting? Nou, ik het zo wel. Maar ik ken, het is altijd zo vreemd, je zoekt het nooit. Hè? Dus het leidt er altijd maar. En dan denk ik, ja, moet het dan maar even op redden. Ik rijd het bovenop, dat ik er net om, maar ik vind het wel lastig altijd. Dat het een oor, dat warm het. Ja. En ik moet het weer oproemen. Ja. Maar de boel is wat skin? De boel hebben we skin. En we gaan weer op een fiets. Als de fiets er nog steeds, ja, hij staat er nog steeds. Maar dat weet ik maar net soms. Nee. Maar dan gaan we op een fiets verder.
hartstikke leuk dat jullie met zoveel gekomen zijn. 17 van de 20, dus het gaat hartstikke goed met de Red Hatters vastdiens. De Red Hat is wereldwijd. En hier in Nederland zijn 120 chapters, afdelingen. Nou, en we hebben 3 regels, ik kan eigenlijk geen regels nemen. Dat is, maar de peersen klein en de rode hoed op, maar net zeuren en maar boven de 50 wezen. En wat doet een Red Hatter? Een Red Hatter die maakt het plezier. Sommigen van u zitten in de sandwich generatie, ouders ben, daar zitten we wat tussenin te klappen. En we willen gewoon iedereen in de 6 weken plezier hebben. En dat lukt dan nog te aardig. Dit is de tweede bijeenkomst en dan gaat dat nog gaat dat aardig. Alles heeft Wat mij nogal taf voelt, niet eens in het museum, dat je mooi zo stil wie en ze kreeg zo het luisteren in. Ik denk, nou, dit wordt een dikke gezellige boel natuurlijk. Ja, maar die vrouwen die rondlijsten weer al streng. Dus, maar dat hindert niks dat je hebt rondlijsten direct doen natuurlijk. Maar wij doen het gewoon rustig aan. Dus ja, en we zijn voor het eerst uit de kast, hè? We zijn voor het eerst met z'n allen op de straat geweest. Dan weet maar 2 meter natuurlijk, hè? Die van hier de voordeur in de oren voordeur. Ja, dat is wel een heel iets kostje. Dat maakt niks uit. Jullie hebben wel een hele bijzondere reden hoe het op. Ja, prachtig hè? Mijn draait nog in de winkel. Dus deze had ik van mijn zoons een keer gepakt. Die weet het toch net. Hè? Maar hij is reed. Hè? Bij de Red Hats mag ik wel eens even improviseren. Tuurlijk. Had je maar lol meidje. Nou. In Amerika is in 60 jaren is er een vriendin. Die ook een andere vriendin die 50 weer een gedicht en een rede hoed. En ze moest nog maar eens een keer willen meisje gaan. Nou, en dat is steeds verder gegaan. Daar hebben we vriendin van. En toen op een gegeven moment zie in het gedicht ook dat je peerse kleding dragen moest en een rede hoed. En zij is dat over de hele wereld heen gegaan.